Een auto-ongeluk hier in Griensveen is de aanleiding voor een roman van een Venlose schrijver. Die meneer maakt het raam van zijn auto open en die bekijkt mij en die ziet mij daar zitten en dan krijgt een jochie naast me en die rijdt door. En fotografen in Maastricht omarmen de poëzie van Pierre Kemp. Dat ouder worden heb ik ook gerepresenteerd in een spiegelbeeld van mijn kleinzoon die je in de spiegel ziet. Je ziet het in Rondje Limburg. Hoi, welkom bij weer een nieuw Rondje Limburg. Jacques-Paul Joosten uit Venlo heeft een roman geschreven met, zoals hij zelf zegt, een dikke autobiografische rand. Aanleiding is een ongeluk dat hij had hier in Griensveen met zijn 2-jarige zoon. Kijk, ik was natuurlijk al schrijver in de vorm van artikelen en websites en brochures en zo. Voor klanten. Maar nu heb ik me echt de afgelopen, ik denk 4 jaar, in de uren dat ik tijd had, heb ik me op dit boek gegooid. Omdat ik gewoon die drang had om dit te schrijven. En sinds een week heb ik een contract. Ja, ik ben hippie hoera, heel erg blij. Kun je verklaren die drang? Dit is een fictieve roman, maar wel met een dikke autobiografische rand. En ik moest dat van me afschrijven. En dat is me nou gelukt. En dat is eigenlijk wel een opluchting, moet ik zeggen. En voor die dikke autobiografische rand, zoals Joosten het noemt, moeten we terug naar een ingrijpende gebeurtenis uit zijn verleden. Ik heb een auto-ongeluk gehad met mijn zoontje. En toen was ik in absolute nood toen ik tegen die boom geknald was. Aan de rand van het kanaal tussen Helenaveen en Griensveen. En dat ging bijna mis, want de auto stond te kantelen, bijna het water in. En ik kreeg de deur niet open omdat hij helemaal verwrongen was. En er stopt een auto een minuut later. En die meneer maakt het raam van zijn auto open en die bekijkt mij en die ziet mij daar zitten. En dan krijgt een jochie naast me en die rijdt door. En die laat mij zitten. 2 minuten later komen de wandelaars. En die hebben toen de politie gebeld. En ze van de ziekenauto. Maar die man, die bedank ik ook in mijn roman in het nawoord. Want zonder die man was er natuurlijk nooit een roman geweest. Nooit een roman gekomen. Maar toen ben ik in mijn fantasie verder gegaan. Toen heb ik gedacht, die man neemt wraak op mij. Om iets wat ik vroeger gedaan heb. En dat is de basis van mijn roman. En daar werkt hij de afgelopen jaren aan met succes, want er is dus een uitgever voor. En daarmee wordt de leraar Nederlands Joosten in september officieel schrijver. Dan sta je op je eigen literatuurlijst die je als leraar Nederlands kunt uitdelen. Dat zou wat zijn, zeg. Ja. Nee, maar ik moet natuurlijk wel dat gescheiden houden. En dan, in september ga ik gewoon weer op mijn fiets naar school. En dan ga ik weer lesgeven. Maar ik hoop wel dat ik dit... Kijk, hier zit best wel een hele belangrijke boodschap in. Want het gaat eigenlijk over pesten. Hè? Het gaat over 2 12-jarige kinderen die elkaar het leven zo zuur maken in de brugklas. Tot dat gewoon een leven lang en generaties lang en ook grensoverschrijdend, maar dan in de vorm van letterlijk grensoverschrijdend. Dus naar andere landen toe. Wat de consequenties daarvan zijn van dat pesten. En dat is natuurlijk voor jong en oud een boodschap. Mooi dat zoiets tragisch toch ook kan worden omgezet in iets positiefs als een boek. Aan het begin van de week stonden we stil bij de bevrijding van Nederland en natuurlijk ook Limburg na de Tweede Wereldoorlog. Zo was er in Horst een vrijheidsbrunch en ook in Beekdalen kwamen inwoners samen voor een maaltijd. Vroeger weet ik nog wel het een en het ander, want weet je nog geen neeën meer. Dus, ik vind het mooi dat ze dit organiseren. Dan wordt het allemaal nog eens eigenlijk opgehaald. Er zien veel mensen die weten er niks van. Wij weten er nog een beetje van. En zodoende, toen dit georganiseerd wordt, vorig jaar voor het eerst geloof ik, toen zien we er ook direct bij gekomen. En toen dit jaar weer kwam, hebben ze weer direct opgegeven. Het is gezellig. Kunt u al die dingen weer nog eens onderling opgehaald. Want ik heb dit meegemaakt, ik heb dat meegemaakt. We hebben allemaal die hier zitten, de meeste niet veel meegemaakt. Maar ze weten, er is niet zoveel bij die toch nog een beetje ervan weten. Daarom is dat zo mooi. Er is zoveel wat wij belangrijk moeten vinden, dat we weer vrij kunnen leven. Dus dat is het belangrijkste. En we hebben het allemaal nou heel goed. Dus dat is het belangrijkste.
Ja. Ja, want wat betekent vrijheid voor O? Heel veel, want ik ben in de oorlog zijn we naar België gemoet. Toen met de moeder met 4 kinderen. En toen hebben we dat, ja, we zien nog, weet me niet wie een, maar de moeder was voor de tweede keer, voor de 5, even wachten, ik ben nummer 5. En toen moesten we naar Haalte, het dorpje hier. En dan zijn we altijd heel goed geweest, heel goed ontvangen. Het is altijd goed gegaan, ja. Ja, dus het is belangrijk dat dat nou heel Dat we nou vrijheid hebben. Dat we nou, ik woon ook heel goed, dus ik hoef echt niet te klagen. Ik heb alles wat mijn hartje begeert. Wat brengt Dohe vandaag? Ja, elke keer even eruit. Ja, je wilt die dag van bevrijdingsdag toch wel even herdenken. Ofschoon ik er eigenlijk vroeger weinig van mij heb gemaakt. Want ik ben van 1940. Allerhande mensen uit het eigen dorp. Maar wat heel leuk bij ons is, de mensen die gekookt hebben, zijn bijna allemaal mensen die vanuit het buitenland hier naartoe zijn gekomen. Ja, dus rijst met kip. Rijst met kip. Het ruikt lekker. Ja. Dit is kebab, dat is een soort ja, het lijkt een gehaktbal, maar dat is het niet, dat is een Arabische eten. Er zitten nootjes, vlees. Ja, soort van burger. En dit is ook sla met dingen. Met hoeveel personen hebben jullie dat gedaan? Soms, ja, mijn vader, mijn moeder en ik. Ja, zeker. Ja. Dat is heel fijn. Ja, Het ruikt in ieder geval allemaal heerlijk, dus het zal ook wel lekker smaken, of niet? Ja. Die ook Arabisch eten. Die ook, Echt aan de wortelen? ja, en rijst en gehakt. En amandelen voor verseren. Ah, dat is het toch niet meer zo Nederlands, hè? Ja. En Arabische kruiden. Deze is met roomkaas en deze is met zuivelspraat. Zelf gemaakt? Ja. Ja, en voordat we die vrijheid kunnen vieren, wordt er natuurlijk ook herdacht. Niet alleen in Limburg, maar ook net over de grens in Düsseldorf. Daar werd ook speciaal stilgestaan bij een oorlogsslachtoffer uit Helden. Düsseldorf is een van de plaatsen over de Nederlandse grens waar op 4 mei wordt stilgestaan bij de slachtoffers van de Tweede Wereldoorlog. Für Düsseldorf ist dieses Gedenken mehr als ein Ritual, es ist für uns eine Verpflichtung. Bij de herdenking in Düsseldorf waren vooral Nederlanders aanwezig. De begraafplaats heeft namelijk het grootste Nederlandse ereveld van Duitsland. Hier zijn 1230 Nederlandse oorlogsslachtoffers begraven. Een van hen is Jeu Dorsers uit Helden. Bij de kerkrazzia op 8 oktober 1944 werd Jeu Dorsers uit Helden opgepakt. Volgens het Duitse bidprentje kwam hij om het leven in een plaatsje ten noorden van Dortmund. Jeu Dorsers ligt begraven in rij 2 van het Nederlandse ereveld in Düsseldorf. Mathieu Hendrik, oftewel Jeu Dorsers, in Panningen geboren en in Datteln, hier in de buurt, overleden. Uiteindelijk is hij dus ook hier terechtgekomen. Hij is te werk gesteld als hulplocomotiefstoker en was als zodanig op het spoorwegemplacement in Datteln. En daar was een bombardement en bij dat bombardement heeft hij het leven verloren. Hij werd vervolgens door zijn kameraden in Recklinghausen op het kerkhof begraven. Maar na de oorlog zijn al die graven die verspreid lagen van Nederlanders zijn terechtgekomen of gerepatrieerd naar Nederland terug op verzoek van de familie. Of zoals hier op een van de 7 graven in Duitsland terechtgekomen. Het verhaal van Jeu Dorsers kwam aan het licht toen Jos onderzoek deed naar de Nederlandse slachtoffers op de begraafplaats in Düsseldorf. Dorsers is de enige Heldenaar die hier ligt begraven. Nazaten wisten van niets, totdat Jos hen opzocht. Wat ik weet is dat dat waarschijnlijk nog nooit bezocht is. Dat is pijnlijk. Ja, maar ja, je moet het ook kunnen bezoeken. Je leeftijd speelt een rol. Het is een jongeling geweest, dus hij zal niet getrouwd zijn. Ja, dan wordt het toch al moeilijker om nazaten geïnteresseerd te krijgen, denk ik. Bij de herdenking in Düsseldorf sprak de Nederlandse consul-generaal de aanwezigen toe. Zij benadrukte het belang van wereldwijd herdenken, zeker in deze tijd waar het antisemitisme alsmaar toeneemt. Het doorgronden van de geschiedenis lijkt enerzijds haast onmogelijk, zo onvoorstelbaar wat er gebeurd is. Anderzijds, wie om zich heen kijkt in onze samenleving en naar de geopolitiek, ziet angstwekkende parallellen. Straks zie je dat Limburgse families helpen bij de doorbraak
in opsporing naar plotselinge hartstilstanden. In deze regio waren een aantal casussen van patiënten met hartstilstanden waarbij het bleek die zij drager waren van deze mutatie. En daar is het onderzoek in deze regio inderdaad ook begonnen. Eerst naar de Maastrichtse dichter en beeldend kunstenaar Pierre Kemp, want die schreef veel gedichten over kleuren. Voor fotogroep Zuiderlicht was dit het perfecte thema voor een bijzondere tentoonstelling. U ziet mij daar met ontbloot bovenlichaam. Dat is natuurlijk een teken van nederigheid, zoals dat heet. En als u heel goed kijkt, dan ziet u daar een hele diepe kras op mijn borstkas zitten. Toen was ik recent, had ik een open hartoperatie gehad. En toen werd ik wel heel erg geconfronteerd met het feit dat ik ouder werd. En dat ik ook natuurlijk ook kon sterven. En dat ouder worden heb ik ook gerepresenteerd in een spiegelbeeld van mijn kleinzoon. Die u in de spiegel ziet. En die natuurlijk dat litteken niet heeft. En er nog jong en fris uitziet. Zoals ik ook in die tijd uitzag. De fotoclub vond dat Kemp in dit Maastrichtjaar, waarbij bijzondere aandacht wordt gegeven aan de verbindende kracht van de stadsgeschiedenis, niet mocht ontbreken. Want Kemp is iemand waarop Maastricht trots mag zijn. En die zelf ook heel erg trots was op Maastricht. Wat niet heel veel mensen weten is dat Pierre Kemp de enige Limburgse schrijver was die de PC Hoofdprijs heeft gekregen en de Constantijn Huygensprijs. En dat is gewoon uniek. En het is daarna ook niet meer voorgekomen. Beeldend schrijven was iets dat hoorde bij Pierre Kemp. Hij leent zich daar perfect voor een fototentoonstelling als deze. Nou, Pierre Kemp was zeer geïnteresseerd in vrouwelijk schoon. En hij had ook wel muzes. En dat was niet zijn eigen vrouw, zal ik maar zeggen. En hij had heel sterk de neiging zich bezig te houden met de beschrijvingen daarvan. Maar met het afnemen van zijn zichtvermogen kreeg hij daar allerlei fantasieën bij. En die fantasieën zie je ook weerspiegeld in de gedichten. Hij beschrijft benen, hij beschrijft monden, hij beschrijft ogen. En daar was hij heel erg mee bezig. Met de tentoonstelling en het bijbehorend boek hoopt de fotoclub vooral ook jongeren te prikkelen. Want poëzie hoeft helemaal niet zwaarwegend te zijn. Poëzie betekent niet dat je een bundel in je hand pakt en je dat uitleest als een boek. Dat is helemaal niet de bedoeling en dat is ook niet de opzet. Zo'n bundel leg je op je bureau of op de koffietafel en je leest zo nu en dan een gedicht en laat dat gedicht op je inwerken. En zo komen er veel verschillende kunstvormen samen. Ruim 30 jaar geleden kwam een Venlose slager erachter dat er nog een Venlo bestaat. Een klein verlaten gehucht in North Dakota in de Verenigde Staten. Nu heeft hij ervoor gezorgd dat we toegang hebben gekregen tot heel veel nieuws van dit Venlo. Nou ja, ik heb dat gedaan eigenlijk vanuit mijn laatste bezoek aan Venlo in North Dakota. Dat is november vorig jaar geweest en daar heb ik dermate goede contacten onderhouden dat ik het klaargespeeld heb om dus oude kranten te laten digitaliseren en die op een online platform te zetten, zodat ze voor iedereen gratis toegankelijk zijn. Met behulp van alle contacten die hij tijdens zijn bezoek heeft gelegd, is hij gaan werken aan het archief. In eerste instantie was dat allemaal nog met de post, dus echt schrijven met een pen. Postzegel op de envelop en wegsturen. En vanaf de digitalisering via internet is dat echt heel erg snel gaan lopen allemaal. Via algemene Amerikaanse sites vond hij meer informatie over Venlo. Maar de kern van zijn archief haalde hij uit de Sheldon Progress, de lokale krant van het plaatsje Sheldon dat een paar kilometer noordelijk van Venlo ligt. Ja, vanuit die organisatie heb ik gezegd of gevraagd eigenlijk van ja, wat zou het mooi zijn als we die kranten kunnen digitaliseren. Want die zullen boordevol nieuws staan over het voormalige dorpje Venlo. En ja, zo is dat balletje eigenlijk gaan rollen, zeg maar. Dan ga ik zoeken, tik ik Venlo in. En dan gaat hij tussen 16.000 pagina's zoeken waar het woordje Venlo op een pagina voorkomt.
Zijn jarenlange onderzoek leverde hem als eerste Europeaan de Excellence in Local History Award op. Maar daar houdt het voor Schrijnemacher niet op. Want ondanks het feit dat het dorpje Venlo niet meer bestaat, is het onderzoek naar het stadje volgens Schrijnemacher nog lang niet klaar. Nee. Dit onderzoek dat zal waarschijnlijk helemaal nooit klaarkomen. Ik schrijf daar heel veel over en ik publiceer daar veel over. Ik schrijf een eigen kinderboekje, heb ik vorig jaar geschreven. En ja, zo wil ik er gewoon mee bezig blijven. En het mooie van geschiedenis is, iedere keer als je weer in nieuwe archieven terechtkomt, dan zul je zien dat de geschiedenis die je zelf waande dat het was, toch ergens weer aangescherpt moet worden en eigenlijk dus weer opnieuw herschreven worden. Dus dat is een geschiedenis houdt nooit op. Ja, toch bijzonder als je er opeens achter komt dat er nog een Venlo bestaat. Limburgse families hebben een sleutelrol gespeeld bij onderzoek naar de opsporing van plotse hartstilstanden. Er was een vermoeden dat een afwijking in het gen DPP6 kon zorgen voor hartritmestoornissen en zelfs een hartstilstand. Alberto Rossetti, cardioloog in opleiding in het Maastricht UMC+, heeft dat vermoeden nu bewezen, met hulp van een aantal Limburgse families. De studie heeft vooral het mechanisme beter onderzocht. We weten nu waarom deze genafwijking naar een hartstilstand kan leiden. Dat was vroeger niet bekend. Maar wat is het gen DPP6 en wat doet het eigenlijk? DPP6 is een eiwit die bevindt zich op een celmembraan en kan een invloed hebben op het stroom, elektriciteit van het hart. Een afwijking van het gen kan dus zorgen voor verstoring van deze elektrische stootjes in de hartspier. En zo ontstaat er kortsluiting. En dat kan dan weer leiden tot een hartstilstand. Dit vermoeden bestond dus al, maar het onderzoek ging pas echt van start toen er een Limburgse patiënt met een afwijking in het gen aanklopte bij bekend cardioloog professor Paul Volders. Hij is de begeleider van onderzoeker Rossetti. En in deze regio waren een aantal casussen van patiënten met hartstilstanden waarbij het bleek die zij drager waren van deze mutatie. En daar is het onderzoek in deze regio inderdaad ook begonnen. Het onderzoek is internationaal gepubliceerd, maar Rossetti gaat door. Ons onderzoek kan bijdragen aan betere screening en potentiële betere behandeling van deze patiënt. Dus andere patiënten, andere familie opsporen die dragers zijn van deze mutatie. En we gaan inderdaad zien of we die familie ook kunnen includeren in onze toekomstige studies. En dat was dan alweer ons rondje Limburg voor deze week. Kijk vooral ook eens op de websites van de lokale omroepen voor nog veel meer verhalen. Wij zijn er volgende week natuurlijk gewoon weer. Tot dan!